Ja, we zitten gewoon lekker hier zo in een limootje. Filmpje erbij, metal filmpje. Altijd goed. Ja, hij zit goed hier, hoor. Nou, het is gewoon een oude limo of zo. Aardig gek. Hey, rijden jullie veel mensen op en neer? Nou, we hadden vanochtend als het werk was, de eerste twee klanten. We hebben een binnenkamer gedaan. Ja. En daar hebben we een rondje eind over mee gedaan. Oké. Okay. Daar hadden we wat meer tijd voor moeten hebben, hoor. Ja. Ja, dan rij je gewoon natuurlijk even een beetje sightseeing. Ja. En dat was hartstikke leuk. Ja. En halverwege zijn we wel weg, maar we honger. Ja. We hebben friet gedaan met z'n allen. Oké. Geweldig. Hey, en hoe doe je dat scherm naar beneden? De achterste knop van de drie. Even kijken, weer de achterste van de drie. Even proberen. Achterrichten. Als het goed is heb je de voorste twee, dat zijn de twee ramen aan de zijkanten. Ja. En dan de achterste is het geluid. Oh ja. Kijk nou. Ja. Hey, kikker man. Hey. Oh, geweldig joh. Hey, en hoe lang hebben jullie die limo al? Ik ben een vriend van, dus ik weet okay. Joris, die is de vriendin die werkt. Ja, bij het festival? Ja. En zij hadden dan Joris gevraagd van rij even een rondje in die bak. Ja, natuurlijk. Ja, en Joris, voel mij rij je mee. Kikker man. Vind het geweldig. Ja. Ja, maar dat is wel een hele andere beleving, hè? Een Cadillac. Ja, dat is zeker. Ja. Nou, ik moet zeggen, ik was met mijn vriendin een keer naar... Vorig jaar was ik naar vakantie naar Amerika gegaan. Ja. En daar heb je een organisatie, een bedrijf, een internetsite. Ja. En daar kun je dus via die mannen kun je bij mensen zelf de auto huren. Oké. Okay. Dus dat is gewoon particulier, zeg maar, van een particulier bad. Particulier direct. Ja. En daar heb je vanaf het vliegveld heb je een verzamelpunt waar je auto kan oppikken. Ja. Dus. Dat is wel goed gedaan. Dus je stapt uit het vliegtuig en je rijdt gelijk weg eigenlijk. Ja. En ik had toen, kijk,